Maar een kaast in de kleer voor eventuele blessures. Maar in Bozem op de eerste dag kan je dus nog net een soort bleren. De organisatie houdt er knekken mij meer waar. We hebben bepaalde punten, dat ben hier op een vlakte. Nou, dan laten we ze daar net heen gaan. Maar daarom horen we het waar even heel goed in de gaten. Ja. En schoolplakken bent u direct om de huis? Ja, dan kunnen we altijd een beroep doen op wat omlezende bedrijven. En zo het dan even een halbroeken. We zijn bij boeren, geven we het hier. Nou, ik zeg altijd wel even een plakje in scoren. Renners binnen hield het beter taret. Het wordt wel, maar ik zei ze de laatste jaren beter. De meesten krijgen beter materiaal om de voet. Ze krijgen betere schoenen, betere sokken. Ik ben misschien beter traind. Dus de renners worden professioneler? De renners worden wat professioneler. Ja, die denken er wat om wat ze voor materiaal als ze aan hebben. Ook de koffie zit kleer. Ik doe het bijna jaarlijks, ja. En hoe gaat het dan? Is het dan gauw als iedereen wel koffie gaat? Ja, heel erg. Ja. Even heel hectisch? Heel hectisch, heel hectisch. Gewoon heel snel koffie, koffie en dan is het erop. Ja. En nou, ze komen er haast om, denk ik. Ze komen er ons, we winnen eerst weer een keer, dus dan zullen ze helemaal teken de eerste nog voorbij komen. Ja. Spannend. Spannend. Nee, de eerste rennen meestal terug. En in die, de eerste renner neemt geen koffie. Maar als de grote bubs komt, dan is het druk. Gewoon renners willen een brevet helpen voor het meedoen aan meerdere oversterrentochten. 85, 86 en 97. Op de schaats? Ja. En wat nog meer? En we hebben hem gefietst, iets van 6 keer of zo. Dus, en wandelen? Ja. Wandelen is nu de eerste keer. En hoe bevalt dat? Nou ja, dat is toch wel de moeilijkste, denk ik. De deelnemers komen overal bij. We komen van België. En hebt u zich wat voorbereid op de regen? Ja, wel. Hoe dan? Een beetje meer regen dingen aan doen, hè. Ja. U hebt wel vaker in de regen gelopen? Ja, dat is niet de eerste maal. Hè. Bij ons in België regent het ook wel. Regent het ook wel eens, ja? Ja, wel. En dan winnen er nog klachten door het stempelboekje. Nou, het is verkeerd dat er staat hielpen en Frenser. Met hielpen staan en Frenser. Als alles goed gaat, komen de dus sneu aan in Ljout.